Hallo, welkom bij de derde video van Meneesters Linde. Vandaag laten we aantal paarden en ponies zien van Meneesters Linde. Zullen we eens kijken? Dit is Bartje, een pony van 1,16 meter. Hij is geboren in 2000 en is hier gekomen op Meneesters Linde in 2002. Zijn ras is een Shetlandse rijpony. Hij is in 2016 heel erg ziek geweest en zou eigenlijk worden laten ingeslapen. Maar uiteindelijk is hij er helemaal bovenop gekomen. Daarna heeft hij een tijdje de lessen meegelopen en nu is hij lekker op pensioen. Hij is inmiddels ook al 20 jaar. Dit is Pepper. Het is een heel lief pony. Zijn ras is onbekend. Hij is in 2012 geboren. Hij is hier in 2016 gekomen. Hij is wel een pittige pony. Hij is dus best wel eigenwijs. De iets kleinere kinderen die kunnen nog niet zo goed op hem rijden, want daar luistert hij niet zo goed naar. De iets gevorderde kinderen, daar luistert hij best wel goed naar. Hij wordt ook ingezet voor alles. Hij vindt buitenrijden, springen en dressuren leuk. Het is een super leuke pony. Dit is Pino, een mini Shetlander van 80 centimeter. Daarbij is hij ook de kleinste pony van de manege. Hij is een Shetlander. Hij heeft meegedaan aan Shetland Talent en die heeft hij gewonnen. Hij is geboren op 4 mei 2005 en is gekomen in 2014. Hij kan niet meer rijden met grote kinderen, want daar is hij te klein voor. Maar hij kan wel meedoen met de allerkleinste kinderen in een bosritje. Dit is Romar, het is een merrie. Hij is 1,28 meter in 1998 geboren en in 2000 gekomen. Zijn ras is onbekend. Het is een leuke beginnerspony. Veel kinderen vinden het leuk om op te rijden, ook als je iets hoger niveau hebt. Hij is ook een mooie pony, hij is de kleur bruin. Hij vindt springen, dressuren en buitenrijden leuk. Hij wordt ook ingezet voor de longeerlessen. Het is een super leuke pony. Pingpong, een ruim van 1,31 meter en zijn ras is een Wels. Hij is geboren op 3 januari in 2000 en is hier in 2002 gekomen en hier ook zadelmak gemaakt. Hij is samen met Bartje gekomen en zijn ze zien onafscheidelijk. Het is een hele leuke kinderpony en hij loopt ook heel veel mee voor lunchlessen. Dit is Katie, een merrie van 1,31 meter. Ze is op 22 juni 2005 geboren en 2011 is hier gekomen. Ze is een gevoelige pony die snel en vlot is. De beginners kunnen op haar rijden als je zelf een beetje rustig bent. Voor de rest is ze heel lief pony. Ze vindt springen. Dit was dan de video. We hopen dat jullie de video leuk vonden. Laat zeker een reactie achter en doe een duimpje omhoog. En er komt waarschijnlijk nog een deel 2 aan. Tot de volgende keer. Doei!